Wow. Kita kan ngabagili live WFM. En udah baka ainya eater. Audio balik gue nalase. Siri Maribo de Beotaki. Wanika como weina. Alangame ayere sama fu como weina. Vaigo. Ook doe de sama na Sevu Saramaka. We bali de wa monshi jodi ook toe. Brokopondo para. De sama saya follow goed op internet. De main die bergi passie. Frankrijk. Ook toe de boys zijn in Holland. Hey, alla sepe de man de Amerika. Florida. Ja man, asanyo waka. Ujai ini backset para Maribo. En vanuit de Ramgulanweg. Live vanuit de ghetto. We zijn in Kongio Kintaki. Anga bagili. Precies faudia soe kwayo. Pur, king, taki. Ala de man fumia ini de blok. Rangu Pont buiten. Evram, Sunny Point. Goede verwachting. Ababoki. Texas. Houttuin Passie. Hey, de Persie Lai. Hannaslus. Sofia Passie. Nieuwe Grond. Hij moet de Persie Lai Fukai. Flora Passie. Uitkijk. Groningen. Wow, kabayaite. Ulai sandi wadel anga yuti de. Desa maje pai de crash. Isap taki we de welly. Mam taka ngadi kita voor sociale zaken. Dus je later. Desa ma dino poi chai de piki gua crash. Of die be kisha bos kopu taki de mu pai. Of kan de pai ka sevi. Da me abi nyusu giyo. Me abi kin taki giyo. Most of the many thanks to the man called Aita Fest. Super Fest. Faiwan hier kaing. Denk maar officieel na Orfeo. Mensen zijn bakane voor Aita mo. Maar sabi maar ke Orfeo. Dat na maar officieel ning. Santambu na centrale. Na Centraal Bureau voor Burgerzaken. No actie me bakane. Dat is belangrijk. Maar amana Orfeo Aita. So, bagile balio di en audi egwena la se aini sana konde de lespeki gamang e de kabiteng de basia aladeng we balio di de gawang au midi ook toe di kocha pasi giwi jeleli usani ibi de baka wan mim taki mim gi a credit onat ala de ite mi dea aso de gawa iteke de ting en gelo bordo bi otaki gantangi fi bel te goed onat de teke de ting dat de bel mi dat de taki bagili isi apisi pe taki de naso maar kan de fi betaki so naso dus we gire gantangi ook toe voor de piki instructie die de ju we gire gantangi ook toe voor de san die de belle soyu isabi omdat wabi de gawa van nodu we ke yonku wang fam de ami flexi
Mika jumpo heen en weer. Flexi longo longkong. Kajaga wano ma doen. Ma tactiek anga koni. Jabi mina abiete. Isi? Dat me abile speki giden. En me ali giden graag. Sande teke de ting. Fu soiwi. En fu leliwi ook toe. Dus dat hier ook jij niet kin taki baka. En ik ga reageren. Je hebt ruimte voor reageren. Tapa app nummer en ook toe een sms nummer. Dat is naar 8788547. 8788547. Dat natuurlijk je pot je reactie. En dan we lukken ook toe. Natuurlijk want hoe belangrijk nieuws komt. En je loopt voor SD committee tide. Awaf de recent wang. Nadat je de man vende olibaka. Na a kust. Fuzana konde. En natuurlijk altijd de nieuws ja. Na nieuws die graag we waniye. Graag we wanitagi. We miti de nieuws ja. A de koppen voor de kranti. Na de online news site. En ook toe naar radio en tv. Omdat de fleur you day op. Ik sana maar je de trots. Voor miti de nieuws ja. Dus aan nieuws de ook toe dat je de man vinden. Olie reserves baka. Apache aan het total die de bezig. Aini blok 58. Aini C. Dat de man vinden boom boom olie reserve baka. En voor de precies. Dan aini na Sapakara West 1 put. Ik heb van mij kaing. Dat de man vinden mooi olie. Ikataki. Mooi olie die de man kan halipu. En de man kan solo gutaki. Sana konde kan vinden money hieruit. Natuurlijk kan de officiële te aan haar eerste petty die de man bevinden. Om een waarde aan olie jape. Alles aan nog duidelijk fini. Maar denk je nou teken lange mo. Voor de man die de juiste cijfers van is doen. Ook toen de man tak ja dipi die de man go. Eini a put ja na 6300 meter dipi de man go. En de man vindt een mooi fonds wat olie betreft. Natuurlijk staatsolie ook toebreedi. Bika massa Elias die deke dikito. Da mataki taki. Awa mooi nyonsu. Zeker eini. A situatie sa gon tape verkeer. Anga coronavirus. Dan de denki taki awa mooi nyonsu gi staatsolie. Maar nadat die wang. Want staatsolie dat de investeer eini go to. Olie raffinaderij de. De mabi go to eke oliemaatschappij. Jesele olie. En ook toe wat elektriciteit. De man abia beheer. Aba nadang ook toe. Dus ala de sania. Nasan die meke staatsolie PC. Anga zo'n gambigi fonds ook toe. Baka. Aini sana konde. En natuurlijk. Anyonsu na ikabade. En a PC na ikabade. De takite isha sama vie koye bali wada. Macha kondang umulibi shuti. Isi? Isa heten van harte welkom. Neetja kong. Da sa no wakabung. Sa no takibung. Dan ahi shuti. A konja be kong. Da kong. Naijang a PC mo. Manga dat you want taki. A mooi a PC. We wai dat you venja uli. Maar naast a feit. Taki u bijdrage die moet leveren ook toe voor solo taki de oliazo moet kwata pute agodota pa uoyo voor selling. Dat je verdient uit de olia, dan de duidelijk fai investeert te voor kabataki de young boy, de young koeman, a pond buiten, na binnenland, naar de achtergestelde buurten, en niet de districten. Dat ding ook toe verder winning. En dan pas, u kataki inderdaad, taki sanang upisi anga gang wini juvende anga oli juvende ainise. Maar natuurlijk hoe breed no maar tutu PC
anyanyang fa PC fa shuti na tewo sitaki a money u bigi verdien en inderdaad moet je investeer in sectoren moet je investeer dat wie ik sana man dat die u kan vinden de fruct toe voor anyaya zo. Je ziet dus dat die u PC uiteraard aan a pistolia zo voor staatsolie dat de man vinden oliebakka ainise. Tanyus na dati sanan konde dema ebe oordeel we. En isabe in januari da Fitch ratings wan voor de ratingsbureau die eluko van monitori voor wan konde is don van economie voor wan konde is don da in januari de ma be chai cijfers kwado. En die de ma chai de cijfers kwado dan a regere no be pisi. Daarom teken no mino si echt a reactie voor a overheid ete tapa pistoli voor Standard & Poor's ete. Maar meke mi godo aan a toli voor Fitch. Want die Fitch komt uit tabu 16 januari na begin van jalia. Dat zeker aan ministerie voor Financiën ati bebon. Eigenlijk ik had een totale regering. Want de man vindt taki. Omdat de man tagi Fitch taki we willen niet meer met jou werken. Nyage ke Fitch wani beren gide man. Isapte we pe bal asikyosu. Nyama di che balkon. Evi tagi man taki man. No ina upe ya ufenepe. Da man bijna man hij spanga you. Da man e balai gabu da man holi en bal. Nyon doana. Da man igwang e bal. Dus evi no wanya man pe. Da man iteke en bal. Dus de man van regering. A ministerie voor Financiën. De man holi u fora in januari taki. Na omdat. De man abia firi taki. Omdat de man zeggen a samenwerking op. Aan a Fitch. Da Fitch beren gide man. Voor eigenlijk potizanang. Chadoti. Chai go oma economie voeding. Want dat de man kies een triple C. Je begrijpt. En dan. De man vindt dat je na. Die de man heeft ook aan een Fitch mo. En dat Fitch no tak aan Noah sama. Fitch no tak aan een ministerie voor Financiën. Daarom ik er maar ja CCC rating. En toen al. Hoe betuig je kind taki ja zo taki. De man moet eerlijk. En dat een probleem voor wie eigenlijk aan kon zeker aan regeren ja. Na eerlijkheid die een gaan probleem gide man. De man hij durf voor de eerlijk. De man hij durf voor de open. Voor taki eke vade zande. En het moment dat we samen is zo'n belangrijke punten aan jullie aan dat de man is hier. Ik tegenpartij, ik man, ik vijand, bijna ik had dat geen gofu. Maar, is dat een probleem nou? We zien dat je Standard & Poor's, de man zegt ik kom uit. En dan praten we nu, we zitten 1 april, dus zeg maar ruim 3 maanden verder. Die Fitch bedoelt een uitspraak. En dan Standard & Poor's ik kom uit. Moet ik ervan uitgaan? Ik heb van naar het ministerie voor Financiën betaki. Na woko regering aan Standard & Poor's vina i woko meka de potu awa CIC rating. Eigenlijk de mataki uton wa junkie staat kouta genzo. Uton wat junkie staat. Je begrijpt. En dan. Ja, ik zie even aftaki.
Die man be taki so fu fetch. Teke no mino sino a reactie voor de maite. Sa de man kritiek no tapu Standard & Poor's. Want de man mine verwacht taki. De man ook wat taki baga taki Standard & Poor's. De man zeggen samenwerking op. En de man heeft ook aan Standard & Poor's toe. En natuurlijk, ja, bisa maar die bek ja kritiek taki. De man is Spanje, sana, een kleine economie. De man beoordeelt zoveel konde. Dus daarom ben ik ook taki. Toen een minister voor Financiën, Hoefie, maar bij leggen ze aan uit. We zeggen, nee, daar gaat het niet over. Jij kon leggen uit taki naar samenwerken. Daarom ben ik de man, die weet ik veel. En de man ook teken om eens aan mee, en mensen niet de man ook interview. Maar cijfers worden gepubliceerd toch? En die mannen kunnen die cijfers meenemen. Natuurlijk, de man kan ook doen een interview aan jou. Als ministerie van Financiën. Met handelaren in het land. Met de centrale bank. Weet je. Maar er zijn ook cijfers die de man kan. Teke kompen de man. Doe de uitspraak. En dat ding. Je begrijpt. Dus maar no Standard & Poor's komt uit. En de man zei na zei junkie rating. Ikataki, de mataki. De mataki taki sa nang no de capabel eigenlijk voor mijn paai de schulden vind. En zeker ook toe meegenomen aan die coronacrisis ja. Dan zijn kakomo moeilijk. Dan naar de vooruitzichten, sarema is schets. Dan naar de zand die de ma elukutaki, na zo zijn ik go beweging en ja toekomst. Want ik heb je wereldwijd bijna nagenoeg aan economie lam. Is ie? En dat het treft sana ook toe. Maar los van coronacrisis a lonko let je kete je lon da longo tukanga wansani. A coronacrisis no be janya lon di be long na di be dui police aan my vi longo boku so a coronacrisis nou gede. Is ie? Maar eigenlijk pas aan het begin na afasi van een regering ik go om aan money. Alleen die de mij leni terwijl unai verdien. Om mensen maar takje ja zo en dit zijn de no moeilijk voor begrijp. Ino kai leni na links buurvrouw V links buiten. Dai go leni money rechts buiten buurman. A buurman die jaya base je go leni money ne ook toe terwijl i venetaki inai wako. Easy. Ida iwoko, maar pay je vende money voor paying. Je begrijpt? Pay je vende money voor paying. En dat is een probleem. En dat is een probleem, no. En ja, konde. Easy. Dus Standard & Poor's, de man van kredietbureau ook toe. En de man service aan die fetch betaki toen. Aini Januari. Dus dat wat ik aan hij gomo bete angasana. De manoma holi no waiki tasan voor dan sang de maya so chai kwado. En toen zo de belang fetch of Standard & Poor's bureau abineng. Voor taki oké, we beren ja regering. No. Dus maar aan de sande de ma wan kokoli, maar die is zo duidelijk taki. Anogo boom anga konde en sanos dombung afasi zeker afasi van a regering a chaisan waka. Isi? En dat hem de duidelijk gi. Holy aine de ala de san die de man doe de afgelopen ting teke money verdwala centrale bank e puso money gewoon via chotela. Na la de san de jenya beoordelen ja. En ook doe de man taki. Taka wet die de man teke las. Dat is heavy. Ik doe extra na a resultaat voor a beoordeling. Dat je denkt wat junkie staat no. Bijna kataki. Trouwens allemaal sabi van wat junkie denk je van wat junkie libi jo taki wat junkie. Na precies zo kon je voelen ja de no. Dus dat wat je wat jabung. Is ie? Vandaar dat we taki inderdaad veranderen moet komen. Inderdaad om een keer moet komen. En je beleid die er voer en je kon de ja zo. En die zijn de duidelijke zani die we zien.
Maar de man is de transparant. We tija 2 april ook toe. De man voor a bankiersvereniging. De man bestel wat ultimatum. Na a governor. Na a centrale bank, hoe je het wil zeggen. Want de man weet je wat overeenkomsten. De man heeft voor stad de zevi. Dan de man voor centrale bank. De man op de man tegen een bepaalde clausule op. En je overeenkomst. En PG tegen de man dat nee, dat kan niet. Maar eigenlijk elk weldenkend mens moet zeggen nou, dat nog kan inpakken met money. En dat je niet meer vika je vrij. Eigenlijk je dat je nog gewoon een betalingsafspraak, een betalingsregeling die je treft. Dat betekent dat je want de vrij. Eigenlijk je want niet meer looi bakai begi je dat je mani betaki je go pai met die toch konoman onte je kon. No to dan jonkie san we doet to. Maar te weet dat je serieus sani. Daar zijn die no veel voor potje en visa bitaki iemand pai de man terug. Dan de een probleem. Maar dat je kabataki waarschijnlijk de man die jij niet de centrale bank de man wani taki ogine committee ding. De man wan potje de servi in een bepaalde positie. En dat de man is model. Taki na regeren doen sani de man wani harmony pusu money go zomaar. En wat money moet pai, per money komen te vaar money kom. Dus de man de vrij wat maar nee, jammer genoeg dat ding gaat niet zo. En te teken wat functie je taboe, dan neem je alle verantwoordelijkheid. Mooi wang ataku wang, alle de verantwoordelijkheid de taboe je score. Je begrijpt. Dus zo als aan is dong en aan pistoli. Meka mi go na een gesprek die de manteng. Mevrouw Salmo en aan die kito voor het ministerie voor Sociale Zaken en Volkshuisvesting. Dat mi belanging. Want de sama die epoti de pika crash. Dan asan bede wan fuveli san gideng. Abe fuveli omdat tas ma vende taki. Apai kabagi. Apai kabagi amung. Apai kabagi amung Mart nya pikino godo ahimung ne de wai kombaka de senebos kobu giden takide mu ko pagi april terwijl overheid takide ke 14 april zeker of 15 april hou met een goede dat die de pikina ugasko de na ugakres jamag maar fade sama mudu. Dus dan ubel aan mevrouw Salmo, adigito, voor sociale zaken, am Mateaso, dan betakyanging, dan kogora gesprek, dimbe abyanging, am Mateaso, telefonisch. Mevrouw Salmo, faigo nangayu? Mide, fafu ala maladape? I go. Netjes man. Ja, u de ministerie voor Sociale Zaken en Volkshuisvesting, directeur. No, de COVID-19 apply alles maar het maatregelen, zo begrijp ook toe dat de score tapu en zeker ook toe de crashes. Want belangrijk vraag aan Konawi, dat is maar die de pijf de crashes en trasma kisifieren ook toe dat de pijf vooraf die aan april. En dat nou affaire is aan Gidensma. Sanesman doe in een geval die. Oké, a coronavirus ano def uno, adoro nasranang en a regering teki wantu maatregel voor bescherm alamala. En de zontu ego moro he lek ala trasansa data pa grond tapu disi. En omdat het is zo gevaarlijk dat if je kiezen ik kan dede schrijven en uno wandat ma moet dede insranang. Dus we tekenen toe maatregel voor jetisma ook toe voor beschermde schrijving. Zo ook toe dat we het besluit dat apisengsa askoro tapu, de crashes tapu ook toe. Ja. En dat is voorlopig apiseng voor 16 maart tot 14 april. Uno satva a situatie al ontwikkeld ete, maar de maatregel die stekikbaar dat voorlopig de crashes ook toe tapu in een periode die. Saushi dat 16 april tot 16 maart tot 31 maart na 2 wiki. Dus 2 wiki is zien bogo na crash ete.
I abi 2 betalingsfassie, dat na wang, dat pedesma e actie voor pai vooraf. Dat want taki, je pai no, die amung. En trapresi, I abi dat dat a ching of de ching fi kantang, kies crash, kies begeleid, kies ondersteuning, kies zorgo. Dat te among tapo, dat je moet pai. Ja. Die, uno kon voor sociale zaken kon een maatregel dat is I pai kaba vooraf, dus I pai die among voor markt. Ja. Da, you abi 2 wiki te goed. Dat want taki 2 wiki, if a crash mag opbaka, die den 2 wiki dat I enough pai lek ouder. Zou we actie ook dat na if de ouder pai kaba die among markt, dat we actie wel dat de leidinggevende, de managers, de directoren... Je bedoelt among april? Maart, je bedoelt. Oh, oké. Ja, dan met het maart. If de pai maart kabar wetaki, tusani wang. De ouder sa pai kaba gi maart. De abi 2 wiki te goed ete gi maart. Ja. En if het luku asay voor de werkers, de mansa er ook in de crashes, de man moest kiezen de harmonie van moe, omdat de ouders pai dat ik kaba. Oké. Ja? If I pai een van moe, dat want taki de ouders abis pai die 2 wiki voor maart, vos utek de maatregel dat is. Dat me actie de ouders wel voor doen. Voor among april, utakik ba, dit nou een overmachtssituatie, dit unobes sabi, we zien ook toe, fa asan e ontwikkel in de trakondre, dat alle de dusus ma edede, 500 ma edede, 700 ma edede, dat uno wani insranang. En zo a regering ook qua maatregel ook toe, voor jepidesma, sa eroko in a crash, want I moest jangta, I moest brengen. Dus waar me qua exercitie no, dadelijk abrise ik me po, dus massa registreer, dus I abis registreer je crash na UNO, dat ben de wan regel volgens a wet sinds 2014, abede verplicht dat je crash moet registreren na a controle die voor sociale zaken. Dus we roepen naar een lijst dat de man ook is van lijst dadelijk, waar de man moet geven op omens maar eroko naar crash. En de man dat hij ook is van vergoeding voor land te zijn. Ja. Dus daarna vrede dat hij nog op wat inkomen, want hij moet op wat inkomen voor Libi, en die de ouders een dat hij moet spijt. Omdat voor de ouders de auto in een soort situatie, ze in een stap zij moet doen en je moet staan also ook toe, trasman op roko moro. Dus we komen in die desma dat die auto, dus zowel die desma de ouders, maar ook die crash personeel. Ja. Ja. Dus is niet begrijp. Natuurlijk associeer ook die vraag van what about a watra nanga astropiti. Apis dat die regering eluku ook toe. Oké. Ja, daarvoor je moet ons reizen in het pristeng DC. En a monitoring noemt de eerste plaats. Ako sunto voor de Libisma, voor het Libisma, voor alle Libisma, de Chimengere voor UNO, de eerste plaats. Ja. Ja. Dus is niet verstaan, boem, ik maak daarvoor maart. Dat want dat aan een probleem na overmacht, dus in afgo regering a krestaki wana a pismo de 2 wiki na overmacht, dus in liba dati. Maar if de paigi april ba, dan alleen van crash moet keer amoni dat terug. Nu begrijp je? Ja. Yes, ik begrijp het ook, meneer Nassa. Oké, goed. Atrapisi vananga de sma like feit taki oké, kan je dat nog duidelijk eten, want sma die kon lasuro of de doen hustle arente de gidesma dat voor doen beroep na ministerie ko dat de sma die bego ser buruntu na de san dati. Is die mogelijkheid er? Dus zou we doen, dus alles maar abe egi PC. De sociale zaken op NPC voor doen, dat na de sma sabe ook na de crashes, op een PC voor doen. En het ministerie voor handel, industrie en toerisme op een PC voor doen. Zo op de DC. Dus alles maar op een eigen tak, een eigen wekaring groep, dan sang de Euroko.
En vanuit de arbeid ook toe, ministerie voor arbeid, dus maar registreer, de bedrijf registreer. Dan alle desma sabe roko dape de maar registreer. Dus zo we maken een overzicht voor desma sane roko gilanti. Maar de man op wan tra libi en dat we brengen no in karta. Want she pes maar bijvoorbeeld eroko naar den crashes, maar eroko naar wa casino, naar trata presi. Oké. Atrapisi sa dete de scoutus maar in verpleging van desma dat moest doen ten aanzien van crashes. Dus opvang die desma sa eroko naar den ziekenhuis, atoso dat dekba. Oh, oké. Dus omdat atoso de dape, alle de faciliteiten wan crash abis van nodu a de dape. Na de atoso. Praktisch is wel dat we actie de ouders naar de verzorgers dat luku den china oso toe. Ja? En op een soort regeling dat ano alles ma abigo alle bena roko. Je toch die de ambtenaar regel dat die ook toe, luku utekwa maatregel dat bus no moet rijden. Omdat in een bus had een gesloten ruimte en voor hoor afstand van 2 meter dat no man. Ja. Zomaar een bus ouders in money of rij. En gezondheid voor deze maar gezondheid voor deze maar de in gevaar. Dus zo utaki van kijk, dus massa met je gebruik voor bus, voor landibus, dus transport naar een boottransport, mag dan voorlopig naar Osso. Maar soms ik heb wel zodanig roken dat je doet, dat ook die toestemming ook dat ik kan doen voor je Osso schrijven. En bepaalde maar dit zo sociaal, dat de tegen luisteren naar meneer of mevrouw of collega, moet contact je. Omdat je belangrijk. Dus in een periode die zie, moet je omschrijven. Moest dan zo voeren mogelijk naar Osso. Maar soms je hebt bepaalde momenten dat roko ekari, we karen zo, roko ekari dat je moet doen. Dat is maar ego tek den trouwen, dat na a situatie, dat u met me maar dat trouwen je dus we karen hokken, we hopping system, dat is maar etrekwan trouwen, dat we go naar roko, dat we go naar Osso baka. Ja, okay. En natuurlijk de essentiële dienst, like politie, brandweer, smasa aeroconading, opvanginstellingen, de atoso, unomas roto dape. Ja. Omdat if den na dat roto de op een probleem in a kondre. Ja, maar op een regeling intern de directoren naar de hoofden voor de afdeling, zet want to regel dat je abi ook toe vrij. Want in het tendentie dat aan de one zanglijk oneerlijkheid dat omdat we nu op next dat de mag naar tana osso en trouwens abi ala like wagi en zo moest roko. Dus een balans, we creëren een balans en tenno niet de tevreden jaren, mi no mag lee. Oké. Directeur, een laatste vraag. Is maar bij boem hoe bij met voorbereiding die AKB-uitbetaling van wat doen aan API's dat? Dus de AKB-uitbetaling, hoe doen we nou digitaal, a herregistratie, hoe doen digitaal, is wat maar moest kiezen van verlenging, enough, wat die informatie dekken bij AUSC, naar AOP moet ik denken, Oerusma ook toe. Die informatie dekken bij UNO, dus wordt verlengen automatisch naar 16 maanden, naar 1 jaar. Dus enough. If je nu, dus loopt je door 60 jaar. En nu pas je die Kingfee op, die AKB, daar u actie we op een e-mailadres naar een telefoonnummer. You can send you informatie en make you one foto voor je ID-kaart naar je familieboek, naar je telefoon en de man voor AUC naar AOP en godoro naar informatie dat is. Zodat appies dat is de gegarandeerd. Oké. Als je voor uitbetaling en voor de sofara, dat we maken bekend, voor we doen dat. Dus dat keren en lukken aan passie, voor u kan zeggen dat zodanig, dat sma nacht mopo osso. Want dat is heel belangrijk, Pisina. Tana osso, want omore je tana osso, om minder idee na sma, want altijd je anu echt pas wan sang.
En post nu denk je pot naar je visie. Dus en voor voorkomen dat we acties maken tana oso. Oké, dat ben de Adikito voor het ministerie voor Sociale Zaken en Volkshuisvesting. Een flexie mevrouw Salmo. Ja, en dan aboko jo. Dus de sama die bij bel voor de crash, dan dat is duidelijk. Dat die even bij paikaba, die april, dan eigenlijk janga ding sama van crash. Au mo fiti mo voor favor doen jo, gia money baka of jo taki kade yo fika money giden taki cha opo baka da ja. Money de kaba van mung isabi ciao opo. Maar even ja bego paete nee na achteraf je pai dan. Dat in afu bikada de taki jo solo gugi betaling voor de wokomang voor de crash. Dus dat in algemene of een belangrijke informatie voor die komoto voor adikito voor sociale zaken en natuurlijk ook zo kopje zo informatie bij AKB gaan sama money save ala de dat hier oké de one je make over een bank dan denk ik dat je de make normaal over ja maar ja wat uitbetaling aan betreft dan denk ik dat je oh je dat ete. De man voor baka SRS oké, misschien via sabia pesi precies per mij dat baka SRS maar de sama taki den abi problema pe en natuurlijk taking en I go meer aba huisvesting probleem denk je one day den bo de sama de of lukufa wo make afspraak natuurlijk aan hi corona zijn dan we de voorzichtig ook toe. Maar I go erom taki de ma problema pe de man taki de mana probleem voor taki de pina de ne woko maar asanjo taki o me lazy a tampesi a wan belangrijk san gilibi sama yesi fi abi wan pesi wan doti dan awi si fa itanga a mo becha wan baka panga yo nakina isabi afu wan siton ye baya bakadina ikopoti. Maar inderdaad, ik heb al je de sama baka SRS. Dat de man abi probleem zeker aan huisvesting. Dat die regering go beloofde registreer den te bijna de naam voor registreer mo. Dus dat we vingers aan voor veli. En wanneer we begrijpen en aan de zande met taki. Ik kan me niet voorstellen dat zijn snel luku van de mij teken me zo doe het e boko manting. Zij de meka simpel grondrecht sa ibisa na mabi zij de meke beleidsmakers no ma holiening. Taki wat duidelijk beleidstippel uit. Want duidelijk maatregel kon en de dat we holiening ook toe. Taki unegi sama meer dan 300 zoveel vierkante meter. Wasa man ook uit de sama ikisi 1900 o me zo 200 hectare. Dat is maar ik over kavel en fuseli gisa ma baka. Terwijl o men poti man de niet eens poti man terwijl o men sana man de die abi recht tapa doti fu paatje giden. We zien nou 300 zoveel vierkante meter de sama ikisi. Wat is zo moeilijk voor onttrek asande vanuit de grondwet dat ik gide samai. Maar gay dan, de sama me loibi de a politieki man baka. De sama me begi eigenlijk. Wan go leti die de abia leti de omschreven eigen grondwet. Maar de mij vet je dat je me zo doe het. Ik go laki uit van wet ja bungi ne meke in lobby regeren ja. Meke de ma woko aan a grondrecht die abi. Meke de ma woko aan a dati. Meke de ma bigi woko aan a dati. Dat is niet de zeker taki. Wat gaan bigi opluchting ook qua je eke samenleving. Maar dat na een probleempje hoe is in bij politiek. Want de man tegen me zo doet het. De boko deed tegen me zo doet het. Maar wat duidelijke maatregel voor de man vader. Daarom met je boa de man. Daarom taki me taki. Tere mij taki man voor front. En weet ik veel. Onder de man tegen om je lappen grond. Mira, hij praat goed. Maar zelf de man van regeren ja. Au me man voor de kies om een hectare.
Au mesa ma fude na sama di de sabi de potinya leise go gido tito. E fude sama kisi dem kisi. Daar kom ik niet aan. Maar om dit aki na om dat as ma sabi youche da youche mu kisi. Da kan de youche abi twanga di doti kaba toka i kisi. Terwijl tama de die echt na wako de probleem de ne na mama probleem ja sama abi. Fasa ma fendia doti. Dai na fudu no an kisa je bikai meke moje opo ibi mante gwa wan piki wo ko vien. Apoi bai wan piki bele ve abaka dina mofu. Dus de man in een man verstaan dat de man man zeker de san dati. If a san de aan je grond weet dat je ibisa na maar je meke leti tapu aan pis doti. Dat wat is zo moeilijk. Na gewoon na wani futo. A wani fu eke sana man. A wani fu eke beleidsmakers je go sudonde. Stop asani. Teka wa wet gewoon dat je stop het. Dat je no one man na ifende doti mo. Zolang je bi na kisi doti mo. En in na kisi mo. Eke sayu eke libi sama abi van odo. Wan pisi bi abi van odo fu bawa usu da itang. In af teke fu goseli gi sama. Meke lanti gi wanta jenya grond weta ki lantim gi alas ma meke recht tapping. U begrijpt? Dus dat is maar voor baka SRS die dit au takea a regering met name aan ministerie voor ROGB dat u luku de man. Want u go registreer de ma ume lazy. We go de ma ume lazy we chai pakket go. Maar mekem tag you tide indien we doe ke u fege. Het is een probleem voor deze man. Een probleem voor deze man aan huisvesting. Dat is een probleem. En natuurlijk kan ook bonzo voor etan een bepaalde situatie die nog fiti. Die eigenlijk die you eke libi sama die jij niet zegt. No one niet aan zo. Maar wat kan je die abi van odu? Fi be man van een pisi doti. Dat je bij zeker is even. Dus bij deze. Dat we doen echt een beroep. Dat bij regering. Dat bij overheid. Dat je uluku de sama ja zo. Ook toen wat aan zijn JP. Eigenlijk als zijn bij per vorige maand kaba. Maar we zijn bezig voor je vini naar het ministerie voor LVV. Zowel ook toen de man van Bond die jij niet gesprek aan het ministerie. Na toli voor de man voor jari kaba. En eigenlijk als zijn ja no IP. Eigenlijk sinds de vorig jaar die de man op ma importeert dosu. De man ben no be abi verpakkingsmateriaal. Dan kon je tak hier leiding van bedrijf gwe. Fossi de boko de man sluipen gwe ke fufu man. En na vorige maand de man ben lompai de man ana. Maar teke moeia teke zou begrijp de man voor jari kabano kisi de money ete. En kon miti asu di wasi jo jaini baka. Net dat jou een boom voor veel toli. Natuurlijk we zoeken voor pluis aan toli uit. Per probleem de. Ik van tijd dat ik aan na IP no. Er zijn een aantal munkaba. En dan moet die passen. Na lanti be kon en voor paide sama de salaris. Maar teke tide 2 april we libi. Van informatie jo kisi. Dat is sama no kisi de monete. En natuurlijk dat die een kwalijke zaak. En dat sama abi. Deze maar heb je verplichting ook toe. Het zijn een nutsvoorziening. Het zijn een kan piki leenya sama beteken een piki bokodoti. Het zijn een sama beschieten voor jamu pai baka. Maar laat eens aan de gi kabwede. Bika tenminste je verwacht dat je vene money. En van de overheidswegen uno je noti. Maar natuurlijk hoe dit op een zaak. Voor luku fasa ni fu. Den woko man fu yari kaba. Nikeri de ook toe. Kijk aba bakuba bedrijf. Fuluku fa asanis dong. Precies. Ik begrijp. Dus dat we hoop echt van harte dat die oplossing kon. Aini apisitolide. Maar wat een bericht. Voor lezen de bericht, want we staan een aantal berichten. Kom binnen. Ik kan tang bericht toe. 8788547. Maar SD tamitang
Also, ik bereken eenmaal lockdown de. Mitagi ka taki soms meer swing anya night. Eluguzai pasa in de blok. Maar met lockdown, dan nog een haling uit. Want net van met taki de kelka wipi de manje du stoor. Na so de man ka fen taki me du stoor dan. Mi sap taki yo lafu efi isi de man poti bagili. Ko taki na na New Year boki mi holia boki. De man halia boko fu mi spang. Dat de man ikwemi mi. Mi sap taki yo lafu. Dus dan mijn man meken taki na 8 uur megwa stadi. Dus mijn abifu holing niet eens zijn in mijn blok. Want dat blok pem de. Mijn gaan de mij horen soms. Ook wat dingi wan parbo. Isabi. Ook wat dingi wan parbo. Maar ook doen. Ook wat dan op een wan tori even. Maar isabi aan lockdown dan. Me jauzu. Dus dat me volgen internationaal nieuws. Me luga internationaal nieuws. Zij gebeur en ja gon tapu. Vandaag aan de dag sana konde. En hoe want tapu mo. Na internationaal de. Alado opo. Na de jega toli voor ama voor alle deuren ramen open voor iedereen. Dus als we gon tapu ko opo. Wat dan mi telefoon bali. Bereng. De mij bel me. Maar ik heb dat mij lobby bel me man. Maar tama bel me to soms je denk dat ik boy. Ja maar bel af no. Sa de toli die ik ook jagabi. Ja maar bel me. Ama taki bagili. Mtaki sane man. Sane. Ama taki aliki even. Tune in even. Tune even snel. Tune in. Tune in even. Tune in tapu koyeba. Tune in. Me taki mara. Sai na me tune in tapu koyeba. Isabi me skoifi natuurlijk me aligala station. Vooral nieuws. Isabi. Ama taki ma atolina abondo pasaka toch man. Ama taki boy bagri. Ama ya sa. Mina abel toch hoe die man tune in. Pim. Oké. Mega me tune in. Dus dan me tune in even go. Fika hi internationaal nieuws. Die de mij gi. Fugo tune in. Tapu 104.9 de collega's. Fuko eba. Maar adim go. Daarmee je de man. Volgens mij heb je de wang webprogramma hoor. Dus maar de man. De maitaki de sani. Voor mij niet zo interessant. Meer de maitaki zijn voor SPA. Anga. Van de kayen PL. Sama belong we fika. Dat niet zo interessant. Natuurlijk allemaal mag geen versie van verhaal. De mataki heb je tampa zo heel ook was aan. Dus. Dat is niet zo interessant. Maar dan. Minosambi waarschijnlijk. Amadene na een programmamaker. Of tenminste na een man. Na een man je. Is dat een programma? Dat een programma. En dan moet ik maar ken je niet. Vanaf SD moet ik. Minosa sara vesi ne van man. Mama. Ama ken je niet ataki. Mino safu na bus konde piki. Ofu fa man kaya nevien. Ma amataki SD daki. Ama kengi neng. Dus aman zestia de. Ano man kengi neng tong. Bus konde piki. Maar dat ook geen probleem. Want die mag teke idi zo doen en die vivu teke. Ik mag teken. Mensen bij mij. Eerlijk gezegd, mensen bij mij. Maar, samen met mij. Teken zijn serieus. Omdat. Ik ben gewoon. Maar op het moment die. Amataki tena einde van het programma.
Aman taki beb stem voor die to aantal wetten. En mi tagi me go vanuit een beb programma maar bede. En zeker waar voor de wet die beb stem gi. Na valuta wet die beb stem gi aan ala trots, aan ala zekerheid. En aman taki ook toe, aman go so far voor taki. A wet de bungi busi konde. Daarom make je beb stem voor. Maar alleen, en aan de zande met Daigio, tewe taki ya so kin, taki taki ya na wisi zo to parte, ja no doen sa ni bung. In het bijzonder die no bungi busi konde, maar zeker ook dus aan konde op de eerste plaats. Hoe taken? Maar man, taki ya wet bungi busi konde, maar alleen mis doe arki ete van maar met taki zijde op grond voor zijde, meka maar beargumenteerd zijde meke. A wet bungi busi konde. Maar jammer genoeg, ama laten na, voor vertel, zeide. Maar zo duidelijk give me een tagi, beb stem voor ja. Beb stem voor, dus eigenlijk, anga oppo ede, anga oppo borsu, de man stem voor. Maar kan de, ama de ook toe, tira me mega maar duidelijk, maar zeker ook twee boeskone. Utagi ja zo, we beargumenteer gi, we taki a kind taki, we gi a kind taki gevade, uneko taki wanko wan politiek taki. Usap taki, a boom an o boom, wan zelf een hoofdbestuur voor BEP, nooit nog uit over een valita wet ja. Mio gi wan piki vergelijking. Die de maar e behandelen grondenrechten zijn ja, die niet eens maar god tapa agenda van DNA. De man holy wan hi discussieavond op BEP Centrum. Zij de man een holy discussieavond op valuta. Zij de man informeerde structuren op valuta. Wat jammer genoeg, maar die is door naar radio, naar alle waarschijnlijkheid, aman ook begrijpen wet. En aman no sabi waarop een wet moet de gestoot. Daarom mi denk ik dat ik me taki wet bungi bus konde. En ook toe, en I go aba wet wawang, I go aba situatie, want a wet na itampu ta benzevi, wa wet die teke ni wan situatie ja konde jai ni. Ale teke van de ma ilon potja la mausu ya so toka la man tausu. Efu na gewoon pandemie no bede, corona no bede, da ubi taki wet de no boom. Je beperkt de rechten vrijheid voor de burgers en je dat wil dat wet no boom. Maar gelet op een situatie die ujai ne met je utaki abunya. Isi? Maar man is dan dat per een radio en microfoon het taki. Dus dan men eigenlijk met actie gi, eenmaal maar actie bestuur, mi actie bestuur voor bebgi. Hoor je wat discussieavond gi de jongens, want die jongens begrijpen het niet. En dat de kotaigre sama lauw zijn in een radio. De mij kon nyamafu naar radio zomaar. Maar ik vraag voor jullie, want misschien durven jullie niet. En eigenlijk kan je wisju actie zevi, de man de eens aan wet, maar ze kunnen dat niet zeggen. De man mataki toch? De man mataki, wie is de man de eens? De man mataki. Maar met daigi zei de meke me herhaalgi en me herhaalgi maar de ook toe. Eva buskonde picking. Maar mina heb persoonlijk aan ama. Maar ik kan taigi. Zij de meke wet dat wet abon. Ook toe mim tagi. Tagi. Mie begrijp. Zij de meke man tagi zo toe. Omdat bep lasi a touch aan a buskonde. Bep lasi a touch aan a achterban. Omdat ja zo de. Het zijn ontelbare mensen. Die hebben gebeld. Die app kon. Die sms kon. Taki bagili boy man. Hey, luku bagili no ye man. Luku. Aliki bagili. Aliki mi even. No na pai mi ko pai fa wagi fu mi man. De mataki a wet saka man. No de mataki na 10-50 mi mu pai man bagili. Bagili mu pai. Bep na ye de sande mo. Dus de man dai baka gibus konde.
De ma dai baka gi asteng fu de foluku. Want efu ibe ye, if ibe a touch aan een gemeenschap, dat ten minste ibe ye desania. Maar hoe we kin taki ye ding, en daarom meke ube taka fesi tutaki. Efu akonde be de ainiwan ta omstandigheid pe u kasreserve. Be de tapniveau. Natuurlijk kan we ja zo be kadewa buwet. Maar aan je omstandigheid die na money mo. Eigenlijk ik dat al let je de maar a ratingbureau ko uit toch SD. Sanifu no boom. Dan kan je niet op de radio gaan zeggen dat beb taki dat je wet bungi bus konde. Je lei. Koli de sama. Maar meneer, teke kwalijk omdat hij na fafi sefi. Na sama libi na sama waka. Na nyaye nyamofu. Eigenlijk yuna wa nyamofu basi. Isi. Want sama die jai die de hiwosu. Nog steeds. En zo gevaarlijk tama die informeer dat je dat de man gono no een bepaalde pesi. De man tayi de mataki neyu no wanya dala fi go wesaling. Dat de man wesala dala IT golu machama kofu pai dat de man tayi mataki na so men impai. Dat toch ama bi wan verschil in ya money ving. Ama bi fu gwe baka fu go su kwa verschil kon. Want a money no do. Ama wesala dala fi fu IT golu ma terwijl chamango pai fa waja 10-50 de mai hanteer. Dan fai kataki awet de boom gibus konde. Dat wat je koli de manto. Dat wat je legi de manto. Utai dat je wet ya bekan de wan boom wet. Efu be jaini boom omstandigheid. Maar uno jaini boom positie. Dus sama je pa you osu idem dito na hasevi. En dat is een serieuze pisi. Eigenlijk, mino be attacking niet eens aba a programma. Omdat we bel mi go alikima. Me vind dat zo'n gambigi misleiding in elkaar doen. En zeker if je gaat doen recht den bus gone dat je te maken aan bagili. En dat je takin lau sanito. Na studeus de nyamo fu zomaar. Dus hoe etaki ya zo en me herhalen baka. Lukala de sanju betaki taki. Sanyo ton ga ko faliki luxe goederen. Sani di no be de luxe goederen ibe ka go ye buy one laptop gi piki ye buy one de boy je pu foto no me man go nya business de to. Man uno ala de san de jetta pa negatieve lijst taki na. Uvende dala fu importer ding. Je begrijpt me? Natuurlijk je abi majo abi kan je creditcard aan maka bestel. Maar hoe modi? Nee, maar potje aan negatieve lijst atoli lekkie toch? Nee, ala de sande de tapa negatieve lijst. Maar de sande voor jou werd kondig afu leg je ala de sande uit. Una iko kolie ke van de man is gewoon de man is de kolie. Of de man oversta wet. Omdat de man stem voor. A wet no boom gibus konde. Mek me tijgeren tire dat a wet no boom. Gibus konde. Zeker aan je omstandigheid. Doe jij niet. Ik konde no. En de man voor Standard & Poor's. De man zei even tagen. Taki onder andere a wet ja zo meke ook toe. De man moest druk. De man vet gedrukt dat die zei die de potisana. Junkie status die de gizana. Onder andere wet ja jij niet ook toe. Maar sa meke bijna mi kabakai. Eigenlijk omroeper dat was mooi boku SD. Maar ze hebben omroeper je. Maar dat was mooi boku. En mi no be bi keus. Fu onthou you a poku di a omroeper dat SD. Baka di de man kabataki. Baka di de man kaba nyamofu. Nyamofu zomaar. Want in a touch aan a buskonemo. In lasha touch. Want een moment zij jab hetaki dat je weet ja zo boogie buskore. In lasha touch. Omdat je no sabi zij miti de young boy. Je no so zij miti a young dame. Die abi wan piki secretaresse wok of yen. Jai muliki jen fugo pai a money de no. En toe aan a wet me jai pai a money man a beleid sensting. En dat ik heb mo boa fesi. Maar die koli de sama taki saka
sani giden. Koers giden. Dat inderdaad aben deso. Wie ze even bij otan pa ibaka. Maar je ziet dat je kolie de we meke het duidelijk. Maar toch nog, igos dong, kolie de sama. Toch nog, ja bia dekati. Egos dong, kolie de sama. Denya mofubasi, wamuga famoye. Denya mofubasi, wamuga famoye. Denya mofubasi, wawaka famoye. Denya mofubasi, wawaka taki moye. Denya mofubasi, wawaka lafu moye. Denya mofubasi, asistemu yuda weko. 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 Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, apoya lilanga diwai miti. Denya mofubasi, apoya lilanga diwai taki. Denya mofubasi, apoya lilanga diwai dioti. Denya mofubasi, ate baby alida weko. Denya mofubasi, ate baby alida weko. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, adumu duda osyo. Denya mofubasi, adumu duda osyo. Denya mofubasi, the president kwa libina. Denya mofubasi, anaiwani waka libina pati. Denya mofubasi, the president kwa mongo. Denya mofubasi, anaiwani waka mongo pati. Denya mofubasi, the president kwa wati. Denya mofubasi, anaiwani waka wati pati. Denya mofubasi, wawaka kolumoye. Denya mofubasi, wawaka gava moye. Denya mofubasi, wawaka taki moye. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, wawaka gava moye. Denya mofubasi, adumu duna osyo. Denya mofubasi, adumu duna osyo. Denya mofubasi, adumu duna osyo. Denya mofubasi, asistemu yuda weko. Denya mofubasi, asistemu yuda weko. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, the president kwa mongo. Denya mofubasi, ateke opalanya ibi atapu. Denya mofubasi, the president kwa libina. Denya mofubasi, ateke opalanya ibi atapu. Denya mofubasi, the president kwa wati. Denya mofubasi, ateke mutolo elonto amongo. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, wawaka gava moye. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, asistemu yuna weko. Denya mofubasi, asistemu yuda weko. Denya mofubasi, asistemu yuna weko. Denya mofubasi, adumu duda osyo. Denya mofubasi, asistemu yuna weko. Denya mofubasi, wawaka gava moye. Denya mofubasi, wawaka gava moye. Denya mofubasi, wawaka kolumoye. Denya mofubasi, wawaka kolumoye. Denya mofubasi, apoya lilanga diwai miti. Denya mofubasi, apoya lilanga diwai dioti. Denya mofubasi, apoya lilanga diwai syo. Denya mofubasi, ate baby alida weko. Denya mofubasi, ate baby alida weko. Denya mofubasi, wawaka gava moye. Denya mofubasi, wawaka gava moye. Denya mofubasi, wawaka gava moye. Denya mofubasi, ipoto pasi janda. Denya mofubasi, alibina pasi janda. Denya mofubasi, mongo pasi janda. Denya mofubasi, patamaka pasi janda. Denya mofubasi, akiwati pasi janda. Denya mofubasi, osu pasi janda. Denya mofubasi, akuyutu pasi janda. Denya mofubasi, wawaka gava moye. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, asistemu yuda weko. Denya mofubasi, asistemu yuna weko. Denya mofubasi, asistemu yuda weko. Denya mofubasi, asistemu yuna weko. Denya mofubasi, adumu duda osyo. Denya mofubasi, adumu duda osyo. Denya mofubasi, adumu duda osyo. Denya mofubasi, adumu duna wesyo. Denya mofubasi, iwako kolumoye. Denya mofubasi, iwako kolumoye. Denya mofubasi, iwako kolumoye. Denya mofubasi, iwako kolumoye. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, asistemu yuda weko. Denya mofubasi, asistemu yuna weko. Denya mofubasi, asistemu yuda weko. Denya mofubasi, asistemu yuna weko. Denya mofubasi, akipoto pasi janda. Denya mofubasi, alibina pasi janda. Denya mofubasi, akiwati pasi janda. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi, waloko kolumoye. Denya mofubasi. En mijn diet is lezen, maar we lezen de berichten voor ze. En ook toen inderdaad wat die passie janda ite. We hebben hoe aan jij hier regeren ja zo. Dat onder andere bijvoorbeeld. Zo je kakiti. Tegen de man dat je belangrijk dat wat die passie asfalteer. Ja poi taki dat ito. Ja poi. Maar de kan je voor kon nyamofu dai poi. Fu nyamofu. Eigenlijk wie ben nyamofu gewoon ja bi skepi manto. Je skepi gewoon. Maar de leida je skepi.
Meka mi gwa de berichten. Meka mi gwa de berichten. Ik wil niet deze mataki wet bunki benala. Nooit. En op boezef zeven. Ja, moet bel me. Ik kan app me. Na bel me. Na bel me. Ik kan app no tapu 87 88 547. If you want bel dan bel live. Live 485 871. Ai, inderdaad. Nou man, ik heb takasani ja zo even. Lelbi. Sa, ik kon even, want die de live zijn officieel niet. Maar de man sabi Santa Pa de Santa Puto. Emil Duku, oké. Goed, voor hem ga ik berichten, omdat een collega van mij, de man boko gwa in maar zo Sunny Point, en de man gwa mijn paspoort, en voor mij bien bon, en Pampila, ja, bi ID kaitanga, la desande. Dus we samen even, si de Pampila ja zo, graag, ibozorg ding, na sosie ja zo. Dus afufu was Sunny Point, de boko gwa in jozu. En de fufu de Pampila ving ook toe. Dus dat is minder prettig nieuws. Maar wat bij voedwing. Dus even wat sama ici. Pampila, ID kaita paspoort. Ving ze vilasi. Emil Duku. Dan ik kan chai. De documenten de conju. Alsjeblieft. Je hebt je een PC de ook toe. Because voor veel zeker dat je niet te voor je moet go make up nieuw Pampila. En ala desande. Dat voor veel. Dus even wat sama graag. Dat die ibozorg ding. Na associeer ja zo. Emil Duku. Uja ram gula weg. Middag Bagili. Mia denk ja koers sakaye. Is de mi wissel ading. Ade 12,50 gia euro. Na komo weine. We na to lide we taki de man fu bepa. Kikane de man want ta konde de man libi. Maar inderdaad, akkoers aan Mofa Saka. En if u volgt aan nieuws trouwens, Ramoutar Simbeta you kan behol you ook toevoer taki naar alle waarschijnlijkheid de komende day a de evaluatie kon. Dus als hier 752 die de mij taki de sevi, au konte kan de na 850 tot 9 gito kolo do. Dat je in de komende dagen kan verwachten. Middag Bagili, winsi fa you wani daing a regering ja. Gwe amu gwe. En die pay na eigen belang. Den nou de nailukui. De armen worden armer. En zij worden rijker. Bij ons hier zijn alle winkels dicht. Ze zijn ook nog leeg. Ik bedoel hier op Para. Oh, dit is allemaal voor Para. Ja, dat voel veel. Inderdaad, als aan de betakje is die dit doet toch. Taki. Vare kain. Dat ja, want bepaalde spullen nog jij niet de winkie. Studio, goedemiddag, ja, Kintaki. Goedemiddag, ja, met Vanessa. Vanessa Vaigo. Ai, rustig. Vanessa me, aliki. Meer wan sane. Tana sani. Aan de Wanaku-straat hier, Kwata, Resort Kwata. Ik ben op een sociale kantoor. En ik ben van deze resort. En mijn moeder moet aanvragen voor de sociale steunkaart doen. Ja. En die kantoor is vandaar opgedoekt. Ik ben daar geweest. Ik heb een bord gezien van zoveel maanden geen huur betaald. En ze zijn verhuisd. Ik ben daarna na 3-4 dagen weer geweest. Er wonen mensen boven. Ik heb geïnformeerd, mevrouw, weet u waar die mensen naartoe verhuisd zijn? Die dame heeft me gezegd van ze zijn verhuisd naar... hoe heet die plaats weer? Leiding. Maar waar van Leiding weet ze niet. Ik vroeg nog, hebben jullie een contactnummer? Nee, geen contactnummer. Dus ik zou u vragen als u dan voor me wat hier aan zou kunnen doen. Maar de no schreef je precies na abortus repoti pedego? Nee, ze hebben niet geschreven. Alleen hadden ze geschreven van sinds 2014 tot en met 2020 hebben ze geen huur betaald. Dus vandaar. Oké, maar ook niet gebeld naar hoofdkantoor? Nee, ik heb niet gebeld naar hoofdkantoor, daarom eerlijk te zijn. Ja, kan één proberen dat even dat in kaki duidelijk pa kantoor dit.
Oké. If me best op die dan kan ik bij AXA directeur gelijk die man. Oké, prima. Ja? Is goed, Abun Vanessa. Ai. Oké. Kogo doang de berichten ja. Wat die passie sinds den iti grint ape jaren terug nooit de gomo. Fa bravo wa de ape fu meke moiti mo aso autan. Oké. Zo. Ben mijn begin. Era pepe berichten we ze. Ja, sa pe min bi. Fun bigya tapu gondo, akayepi. Maar kan ta ki min bigya ondo go ataputo. On di mo bon. Studio Faigo. Faigo Tyson ja. Ide live here Tyson. Ik Arki. Hey, go rustig. Mooi man. Arki, is dat hij hoor me bezig, Gilly? Wat zijn hoor me bezig, boy? Look no. A president kola stap radio toch? Da amantaki landgenoten met Begunu, met Kuta Oso, wegens coronavirus. Oké, ik kan begrijpen man. Maar ik zeg irriteer me even, dat aman taki umus gebruik money, dus gemender na money, dus gebruik money minder. Maar van ik kan gebruik die money minder dan de prijs in de winkel. Hey. Serieus, amantakasan dadi? Dat mi se go draai ya sa baka de yere amantaki gebruik money fu met laptop tapu money. Maar van ik kan laptop tap ni money gili dan de van die winkel. Dat gek, want if hij salaris nog krijgt alles aan diri, je koopt al weinig voor mij. Maar voor dat hij, als je nog gili, mi vindt dat hij, je tegen me dat mi gesehen nog om na mi money. Maar dat is in de winkelprijs daarvan, dat is dat die dan. Dus je zaka koers, maar dat is in de winkelprijs, de zaka. Maar koers zaka? A koers zaka, toch? Maar dat leg je uit, toch? Maar dat is in de winkelprijs, no zaka. Wat steeds, dat is een komoro diri. Je bent gewoon weg, nee, koers moest kunnen stabiliseren. Maar van de winkelprijs, want minister dat is voor de chang. Toch moet tegen wat gaan ik aan brieven met tegen ja. Ama no man tap de egi contre man ving. Wat ama hoeveel er ama kan je ama winkel van servi ook toe. Ik denk ama tap de winkel man, hij gaat het niet doen. Nee maar de winkel man de man overdrijft toch de man. Dat nasa de bijna de importeurs. Hey Gilly, met begieren. Dus je wat hij dat de vooru die naar mij bij potina vriezer. Na alla die naar mij bij vooru uit buitenland. Maar de moment dat ik alles mij kom bij zo'n voerkip, dat ik aftegen gewoon lok zo heen. Dat de moment tegen me. En alles aan de kan hier in één keer in een keer bestaat niet. Want dan moest voor op oorlog zijn dat is dan voor de vorige partij. Dan moest op dat het batok. Ja toch? Maar ik vind dat je een stormy dat de president zegt dat hij ongezuinig om de money. Dan meer dat je dat op de winkelprijs dan. Zeg je met dat aboom op pak de winkeliers aan. Ja toch? Maar beter je dat toch? Oké, maar is het gebeurd? Is het gebeurd? Nou, tenminste, hoe nou, je redt duidelijk. Oké, maar Migueli, brief me. Ik denk dat de minister Odwin, hij gaat het niet doen, want dat de contraman van man. Ben je dat ik nog niet ondersteunen, dat die mag saberen? Mama, mek beleid toch? Maar omloop persoon toch? No, de allemaal go voor eigen belang dat bere, brother. Na mina nga jongens lukken voor gomoro fara ere. Mina nga jongens go lukken gomoro fara faida pe de faida associé dat pe de video. Na jongens met tak na jullie nga pafi moest zorgen dat ik station moest stand draaiende. En alle de omroeper voor jou beetje klagen nou dat amo niet weinig jongen fa. En en jullie kiezen sponsor. Wat ga je doen? Ja, die bedankt de man toch. Ja. Independent, no voorbeeld met sorry here. Nou, true. De sponsor moest komen, voor je kan paar euro komen. Helemaal. En dan zijn we dat je toch dus met gaan zakken de koer, met gaan zakken de zijn de winkel prijs met ook kan op bij ons niet. Wat wist me kies aan money tem gaan winkel brada. Mino man jama money dat na punt 2. Punt 1 mino man jama money. En mino man look dat me check bata papa ik heb honger.
Maar dan moet ik niet de president moet zijn met mijn geld omgaan. Hey, dat is pang aan de man die scherm is tegen. Oké, nou weer in de Tyson ook gewoon trasma gelegenheid of ook wat de berichten. Aboen? Oké, ja, boer. 100, yes. Ja man, dat bij de Tyson en de Tyson taki Ede Welly. Dat want taki na echte adoptie. Nou, aboen vraag je stel Mr. Lecton. Oh, dat bij de... Wat zeg dat? Maar bel. Hallo? Ja, maar je don't bel tapa nummer, je bel tapa ta nummer, jong. Want dat je poel me tap stoot even. Is privé dat je bel me later, denk bano. Aboe? Ah, is het. Er was al op die koffiekamer, tollie, man. Nou, maar de koffiekamer, tollie, boy. Uroko. Maar bel me even, te Temkaba. Bagili. Onderzoek giwi even den geval voor Slans aan een COVID-19 geval. Want mij is zo aan saniere, de man hoor informatie naar Baka. Dat is juist gevaarlijk. Sambeb odugi pond buiten. Na de jonguang, studenten, schreef no man kom uit omdat de moest doen wan bijbaan Baka skoro. Of bifo, den go na skoro. Kan je de minister dat even voor me vragen? Wat maar zijn de de icoontjes, ama boos, maar zei de mensen abi. Zijn erbij, ama zijn erbij na 20. Morning bagili mishi taki abaden sama di no man woko in verband aan COVID-19 virus. Falanti oseka apisitoli ape. Meke den taigi yu aba a 5 miljard di den kisi. Fuseka den pisitoli de. En meke den taigi aba a vrijstelling voor a schuld die den be abi na IMF. De you kon live baka. Mi de live no. Nou tenminste wa ja pis de uye taki IMF taki inderdaad de mau poti pakket voor ondersteun konde. Maar wa sabi fa a pakket jo de gratis money. De mau gi vrijstelling voor money die moet pay. Wasabi. Dus dat is duidelijk. Het is minabia a juiste informatie daarover. Maar inderdaad, IMF, de man eluku, van man kan ondersteunen verschillende konde pompu money die maar van amonio pompu voor vrij gewoon. En amonio mag pay baka. De man taki aba ook toe voor die vrijheid voor kan de man ben los af alia de man taki nooit af los af je los af baka. Viali isabi ala resande na modellen die bekijkt, maar de fini juiste informatie mina biete me sukude. Hey, goedemiddag. Er is iets dat ik wilde vragen. Ze zeggen dat mensen thuis moeten blijven. Wat about die zwervers dan? Kunnen zij niet besmet raken of zo? Ik denk dat er een oplossing voor hun moet komen. Want ze zijn ook mensen. Inderdaad, er een oplossing komen. Ja, maar ze ben hoeverre de ja staat die ook toe baka uit je. Goedendag, wij mogen de president niet kwalijk nemen dat hij zich niet laat horen. Hij kan niet uit eigen inzicht beslissingen nemen, want die heeft hij niet. Het ambt van een president wordt 90% gekleed door goed geschoten. Bij deze hangt alle reacties van de president af van adviseurs die door hun beter geschoten inzichten de president doet geloven dat alles goed gaat. Nou, maar de is mij advies was, maar no maar advies zodanig dat je even nog maar waarneem. Dus hier heb je eigen waarneming, om het zo te zeggen. Goedemiddag, zeide Unai taki abaden boy zijn misdraagding te baka ITU. Neti bika, even de utanwi osu da zeide de misdraag den mesje pikin boy voor 12 van 13 jaar 7. Een misdraagding kan toch niet? Bij de ouders voor den pikin na PD. Hey Jota, kent u, de ouders hebben een belangrijke rol te vervullen aan die en gewoon op zichzelf
de Peking man holiday na maatregel die vaardig uit. Middag, hoe staat het met de leerkrachten van het binnenland? Wat als de meeste winkels sluiten? Kunnen we dan geen voedingsmiddelen kopen? Dan hoe gaan we dan terug naar het binnenland als de situatie zo blijft? Wij van situatie dan zo dan mij go vanuit takisiko oppo. Dus dan ja denk ik van hoe doe jij niet voor gua binnenland aan je postpege les, sorry. Goedemorgen, meke u go na u panda si baka, mi abi mi verantwoord tu tapu den wan fu mi. Den boy fu mi na ganga boy wan fu 20 jali en wan fu 16 jali. Toch mi cha den go fika a panda si tamaleng. Meke u go na u panda si baka gantangi, me beg you no. Zo bij aqui. Nou, voor guap panda is leuk, maar ja man, sluit die eens even uit van buitenwereld. En jullie gaan dat in in quarantaine, want de kapitein tak je men konde de mataki voorlopig sama mag guaini sama mag komen tot dan. En guaini quarantaine voor si guaini konde. Vanmiddag door ongehoorzaamheid voor afvolk Tori voor jaren 80 kan herhalen, want aning sande gi asan kaba abi effect no. De kan kayen gewoon lockdown, maar avondklok na trauma gi afvolk. Nou, maar je aning een probleem nou, en toen denk ik mij gebruik avondklok de officieel. Dus als aan mij te kijken, dat kan voor mij. Maar denk ik zo de kan je officieel. Lockdown na de. Yarikaba. Oké, bagili onvananga den lauman. Pe den opoti den bikawe abi lockdown. Dus aan mij tak jabari servers. Oké. Groetjes terug bagili. Oh nee. Voice. Bagili onten you obel amavo. Ai ma amavo be tagima. Amavo no piki mi mo. Ma obeleng. Dat ja sowieso. Obeleng. Zo na avo zeker. Obel amavo. Bagili middag Beb is als Titanic. Men feest terwijl men aan het zinken is. No Spaanse krijgen de rekening op 25 mei. De mij feest? Oh, dat ben je mij feest. Tenminste, meisje, de mij feest. Middag, ik wil iets vragen. Wat about de mensen die in een Chinese winkel werken? Gaan ze ook vergoed worden? Want ik zit al bijna een maand thuis. Maar jullie altijd ding edai apokuya giding. Het programma begin angate ai kaba dan de daien giding. Toch den hij verstaan apoko. Mij dat die taki den dong. Ik ben abob tot de dood. En ik word echt boos. Bepaalde sama wanneer dit ik jouw paarse partij potje even in mijn eigen woorden. Oh, dus de daar heb ik weer visje aan maken. Maar jullie middag vast doen aan een belasting voor among. Ja, voor among ja. Dogi een belasting vrij, dus je bedoelt aber eind april, dat me azabi. Ja, precies. Maar de man rafactuur, de man ben president, de man ben fini sanjete. Dus duidelijk het is ding sandi de man teken. Ook nog wat. Ade zo toe tak je aan 5G mas de Suriname kaba, want ik hoor heel veel.
Ja, telesuur bij de bezig en de man bij de test de man taki. De man taki, de man doet test en de test wakabu. Natuurlijk, we volgen de kritiek ook toe. Yabi, sama die de bezorgd. De man bericht me ook toe. De man wan kom aan de in de studio. Woluku, voet jij de man kom aan de man taki de verzamel informatie ook toe. Aba 5G sani wan. Om en konde Duitsland, Nederland, yabi activisten sama die protesteer tegen a 5G sani. En natuurlijk, we proberen voor Fini toli, we zoeken ook toen aan ze voor telesuur voor je. Als amataki vast, dan aan 5G zijn. Voor de consumo uitleggen. Dus dat die de taboe agenda ook toe. Goedemiddag. Goedemiddag. Boesekonde Peking heb ik gedrukt op mijn ABOP truitjes. Volledig is het Dr. Rafi MBA Boesekonde Peking. Dus mino hopu tak na fumi de man copy in. Oh, ya ben aba man anya programma SD. Oh, ama inderdaad ama Boesekonde Peking. Ama taki vanaf SD de man kaya ama Boesekonde Peking. Oh, dan ama kopia san fino Rafi. Dat was snel. Dat was copycat. Voice. Goedemiddag, wanneer gaan die bussen rijden dan? Zodat je duidelijk eten. Dat je duidelijk eten was. Sabi onte de bussen rijden. A oude vrouw die taki in a NPS. Ik kosi Brunswijk aan a Belfort altijd tapo een tv-programma. Mek atana ozo hori en movo. Igranik ba yu obroko NPS. Zo de vrouw. Kimi. Da gromaniri nanga bigi membre meki yuani Trump president aan Euroko. Hoe verzama ya ben? Soms ben je begrijpt de odovoe je. Kotodo. Taki gewoon. Oké, denk je dat ik voor nu ja, bieden moet ik alles hebben hoor. Oké. Ja, ik denk dat ik me bellen aan. Dus dan we sluit af. Nee, ja. Otama de man voor PLO heb je een spoed bij inkomst, maar voor doet dat want we mag de meer dan 10 samato. Of hoe nou hoor je nou maatregel? Ik begrijp dat je de man heb je een spoed bij inkomst, dan maak je de beursman 2:30 op PLO kanto. Maar ja, hoe moet je wel naar een regel toch man? Dus men gaat voor maar doen apizite. Maar ja, de beursman bij vergadering waarschijnlijk tama. En dan hoe zou je zeggen, ik kom uit de bus vanuit Azefu ding Pamparampam. Voor de bus man. Ja, dan denk ik dat je ook kiezen wat betreft kind. Dank je voor die voor de woko 2 april. Ja, en dan Ujai Baka Tama Wanyu Yaso live. En een herhaling, ik Tama TV. Elu voor you, da bagili. De AU TV en wanneer mi de present ja zo live. Holy zevi boom. A lockdown e godo. Na misdragi, gedragi. En make out theati. We passa den de ja zo ook toe. Even was aan de bericht toe gewoon tapu 8788 547. En dan wetaki.
Soso lobby. Denya mofubasi wa mugafa moye. Denya mofubasi. Ubali den kabaye. Sa ubali de yare musuye. Una nyamo fubasi van oudu. Wabi du man. Man sai du. Wabi man van oudu. Gedu. Dus una bi nyamo fubasi nodig. Dit ama anga nieuw aflevering voor Kintaki anga bagili natuurlijk. Denya mofubasi wa mugafa moye. Denya mofubasi. Wa muko gafa moye. Denya mofubasi. Wa waka gafa moye. Denya mofubasi. Wa waka taki moye. Denya mofubasi. Wa waka lafu moye. Denya mofubasi. Asistemu yuda wiko. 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 Denya mofubasi. Wa loko kodu moye. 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 Denya mofubasi. Apoya lilanga diwai miti. Denya mofubasi. Apoya lilanga diwai taki. Denya mofubasi. Kishu sabi kona wamba kama embali kredi luku de trumu mananga tanga sopi mananga luku de garu de kari di bisiki tola de kapu Luku vade vanyai, luku vade buya.